Beste burgemeester, vierhand uw betoog met interesse aangehoord. En ik don mich oprecht verbazen. U vrong uit hele zo aanvallen, dat dunt er alleen dwazen. Allereerst, in uw ongebreidelde ijdelheid, wordt hier op zoek naar een landelijke stunt. Grootste dorp van Nederland, op de titel houdt hier het gemunt. Maar wie amateuristisch doog hier al uw ambities torpederen, om bij de aanmelding de stadsrechten van Valkenberg te memoreren. Het grootste dorp is geen stad, maak die fout nu nooit meer. En voor grootste stad wordt Valkenburg hoogstens nummer 2. Ambities en ambitieus, dat zit de Eurlings in hun genen. Een eigenschap waarvoor ze veel respect verdienen. Uw gezonder Camille, als minister van Verkeer, daar was van afpakken. En volgde het woord meteen bij de daad. Hij maakte in één periode als minister meer wie al zijn vuurgangers paraat. Dat succes van de Camille burgemeester, het wordt juist alsof die nu ook uw kans rook. Maar de Camille wordt minister van een land en die zit maar burgemeester van een look. Een look met een grote bouwput als centrum, met ontevreden ondernemers en burgers, zo wie we uit de kanten vernoemen. Met welk recht durft hier als leefstad Heerlen, metropool van de regio, de moord te noemen? 4 hoven gingen woord zeggen te zien om te weten dat Valkenburg gaat naar de Filistijnen. Waarom? Och, ik ga nog even door met rijmen. Eigenlijk ligt Valkenburg met al zijn ambitieuze plannen nu al in de pratsch. En al die trucjes uit uw hoge hoed zijn allemaal kwatsch. Het noodwinkelcentrum, dat is al een ramp. Wens er al lang 4 schminkste, toen was je in Kosovo bij je vluchtelingenkamp. Door middenstand van Klummen, Hulsberg en Gulpen maken gauw geschäften en lachen zich rot. En uw eigen middenstand ziet het allemaal gebeuren en gaat gans langzaam kapot. Het kunt allemaal wel goed, zo gaat dier hun moed. Maar ze weten het al lang, veel mis hij je Valkenburg te boot. Want zelfs bent uw nieuw centrumkindje uit deze puinhoop werd geboren, het kindje is veel te groot en is al bij voorbaat verloren. Hof Valkenburg moet voor een parkeergarage tegen de vlakte. En juist die parkeergarage, beheerd door een monopolist, dat werd Valkenburg zwakte. De bewoners van uw middenstandskampement komen nu terug naar het centrum en gunt af op verhalen. Ze zijn onwennig en onzeker. Ze moeten al dat dure onzin immers betalen. En wat dat allemaal gaat kosten om dat pracht en praal te onderhouden. Ik denk dat de andere dorpen daarvoor behoorlijk betalen moeten. Ik zie het al vuurmig rond de Christmas. Valkenburgse straten overdadig versierd met miljoenen lampjes om Christmas-toeristen te vangen. En de lui van Veld of Shin kinderen afstandse Christboom hoe ze ook nog zelf de lampjes in moeten hangen. Die snapt dat die raadsleden uit de andere dorpen dit niet aan hun kiezers kunnen verkopen. Ik voorspel u, binnen een jaar kunt die allemaal lopen. En geen mens wil nog met u regeren. Die stut ganzeling. Wie moet hier Valkenburg nu weer besturen? Er zult als noodoplossing de militaire met de Alwiever, met de Joep als wethouder, als stadsbestuur inhuren. En dat had hier meteen ook medestanders om dat Geulpoortproject te realiseren. Gefinancierd uit entrygelden? Nee, ik stond echt niet te fantaseren. Ook die Geulpoort zal in schoonheid en armoede sterven. En de Joep zal dit als afscheidscadeau van de stadsraad als militaire en Alwiever als onderkomen erven. En dan, burgemeester, werd het wel heel erg stil om begin. Want uw middenstand wil terug, want dat bracht jou meer gewin. En dan zijn vierde. Uw vriend uit Heerlen, die dier zojuist nog eens flink de moord had genomen. Och wie bij het vingen van uw vrouw moet uw redding wel van Heerlen komen. 4 herbouwen ons afgedankt het loon op het Van Berkelplein. Laat 4 dat nu maar gauw realiseren. Dan zullen u van Valkenburg en omstreken uw beleid wel respecteren. De conclusie over het ganse centrumplan ligt gewoon voor de hand. Dat beleid en de biel dezelfde letters hand.